Hey iedereen, het is vandaag maandag 1 augustus. Zoals jullie net gezien hebben, heb ik mijn kalender verscheurd en heb ik hem daar opgehangen. Mijn vlog is net bewerkt en ik en mama gaan nu eventjes naar de M2, want er is iets heel raars met mijn telefoon. Ik merkte het gisteren al, maar ik dacht van ja, ik zet hem even uit en terug aan en dan zal het wel werken. Ik heb gewoon geen netwerk meer, ik kan geen sms'jes versturen, ik ontvang er ook geen en ik kan niet bellen. Hier staat alleen dat ik het kan doen als er een noodoproep is. Heel raar, dus het is nu bijna 10 uur en dan gaan de winkels open en dan gaan we daar eventjes naartoe. Hopelijk is het niet te erg of zo. Ik heb voor de zekerheid even al mijn foto's en muziek van mijn gsm op mijn laptop gezet. Voor moest ik een nieuwe simkaart krijgen en moest ineens alles weg zijn. Zou ik heel erg vinden, want daar staan heel veel herinneringen op deze telefoon. Dus we gaan eventjes, ik ga jullie even mijn outfit laten zien en dan ga ik vertrekken. Dit is wat ik vandaag aan heb. Een blouse van New Yorker met Meow or Never. Die had ik gisteren ook aan. En dan mijn nieuwe broek van de Zara. Ik vind hem echt super mooi. Ik ben er echt helemaal gek van. En dan doe ik nog mijn sandalen aan. Die wat ik ook een tijdje geleden gekocht heb. En dan ga ik nu vertrekken. En hopelijk is het niet ernstig. Zo, we zijn weer terug buiten. Mijn simkaart was blijkbaar kapot. Ik denk, hij had gezegd van door in Nederland dat er zo'n sterke netwerkverbinding was of zoiets met stralingen, I don't know, ik ken er helemaal niks van, is mijn simkaart kapot. Maar ik heb dus nu een nieuwe en binnen een half uurtje, een uurtje zou die terug moeten werken. Dus gelukkig, alles staat er nog op, foto's, contacten, alles, ben ik kwijt, dus dat is goed. Ik ga nu nog even met mama naar de winkel, want zij heeft nog wat vlees nodig en standaard inkoopdingen. Dit is trouwens mijn nieuwe zonnebril, die heb ik gisteren gekocht bij Bijou Brigitte, als ik me niet vergis dat die winkel zo noemt. Ik vind hem heel erg mooi, zo ziet hij eruit als ik hem op heb. Want die van de Primark van mij stond dus echt helemaal scheef. En we zijn dus nu bij de lijst. En ik ga niet mee, denk ik, want ik heb geen zin om naar binnen te gaan. Ik ben terug thuis en mijn vlog is aan het uploaden. Die is binnen 4 minuten klaar. En ik ben nu de vlog van Masha aan het kijken. En ik had een paar comments gelezen. Sommigen van jullie vroegen welke telefoon ik had en of ik er tevreden van ben. Ik heb de Samsung Galaxy A3 van dit jaar. Want je hebt ook een Samsung Galaxy A3 van 2015, maar ik heb die van dit jaar. Ik ben er heel tevreden van. Ik vind het echt een hele fijne gsm of telefoon. Ik kan hem je echt aanraden als je dus op zoek bent naar een nieuwe telefoon. Ik weet dat veel een iPhone hebben en die denk ik dat ook wel heel erg goed zijn. Ik persoonlijk wil daar niet zoveel geld aan uitgeven. Dus daarom dat ik deze gekocht heb, die was net geen 300 euro. En dat is een beetje het maximum bedrag wat ik persoonlijk uitgeef aan een telefoon. Alhoewel ik iPhones ook hele mooie gsm's vind. Maar dus even dat terzijde. Ik ben nu dus helemaal klaar om te gaan. Ik heb nog mijn ring eventjes aangedaan en mijn horloge. En ja, dat is het. De zon is nu weer weg. Dus ik weet niet zeker of ik mijn zonnebril ga meenemen. Maar ik ga nu dus nog even de vlog van Masha verder afkijken. We zijn dus eerst gaan uit eten, hebben jullie gezien. En daarna zijn we bij Stefano in het appartement. Hadden we stokbrood gehaald met tzatziki en tarama. Maar ik heb nu niks gegeten omdat ik nu naar de orthodont ga. En ja, dat blijft allemaal tussen mijn buggen hangen. En dat is gewoon niet zo smakelijk als ik daar dan zo ga liggen. Ik ben dus nu ook onderweg naar de orthodont. Ik heb er niet echt zin in, maar ja. Einde van het jaar mag mijn beugel er trouwens uit. Normaal gezien mocht hij er deze maand al uit. Maar omdat ik nog een paar openingen heb tussen verschillende tanden, heeft de orthodont tegen mij gezegd van ja, normaal gezien het einde van het jaar mag hij er wel uit. Dus gelukkig, ik had die er graag voor mijn 16e uit gehad, maar het is nu niet anders. En ja, we gaan nu. Wachten bij de orthodont. Blah. Ik ben terug thuis en de orthodontafspraak is uiteindelijk niet doorgegaan, want we stonden blijkbaar op voor 2 uur deze middag en wij dachten dat wij om 6 uur pas een afspraak hadden. Dus nu is de afspraak verzet naar 31 augustus, de allerlaatste vakantiedag. Ik mag er nog niet aan denken, want daar heb ik echt geen zin in. Ik ben dus gedoucht, ik heb mijn pyjama al aan, ben muziek aan het luisteren en ik ben iets aan het zoeken. Een doos of een zak of iets waar ik alles kan indoen wat ik deze vakantie gekocht heb. Want ik wil aan het einde van augustus een shoplog maken met alles wat ik deze vakantie gekocht heb. Leek me wel een leuk idee. Heb ik met de paasvakantie trouwens ook gedaan. Misschien ook dat met elke vakantie zo ga doen.
Zodat ik onthoud wat ik deze zomer allemaal gekocht heb. Want er zijn, ik denk dat ik even echt alles moet afgaan van kleren en make-up en zo. Dat ik zeker weet dat ik niks vergeet. En vanaf nu, als ik deze vakantie nog dingen ga kopen, dat ik dat in die doos doe. Of in die zak. Ik ga nog even kijken waar ik het in ga stoppen. Dus dat ga ik nog eventjes doen. Want ik heb al een aantal dingetjes gekocht. En ik weet niet meer precies wat en zo. Dus moet ik even uit gaan zoeken. En dat wil ik nu gaan doen. Terwijl ik muziek luister. We zijn nu al een paar uur verder en ik ga slapen. Ik heb niks meer gedaan, gewoon op mijn telefoon en muziek geluisterd. Ik ga de vlog dus afsluiten bij deze. Ik hoop dat jullie hem vandaag leuk vonden. Vergeet je dan ook zeker niet te abonneren hier beneden als je het niet gedaan hebt. En dan zie ik jullie morgen weer. Doei!